De productie van het sociale werkplak is botgroeid naar het verhuizen binnen van mijn naam naar Belsum. Na weken wordt de nieuwe vestiging officieel openen. En Patek produceert hier 4 miljoen stekken in het jaar. Het gaat echt fantastisch. Wij hebben nou, dit is het derde jaar dat we siergazen doen. En elke jaar hebben we nog de productie verdubbelen kennen. Daar is ik merk voor. Nou, dat zal uiteindelijk stabiliseren, maar op dit moment zit er zeker nog een hele grote groei in. De sociale werkverzending krijgt subsidie om mensen in dienst te nemen die net of nog net in een gewoon bedrijf functioneren kunnen. Toch lever je ze net onder de merkprijs. Het antwoord op het succes luidt dan ook ergens oors. Steekje knippen en zo wat, dan in de bakje zetten. En van alles wat, hè? Maar waarom moet dat gebeuren? Ja, omdat het een mooi product is. Hartstikke mooi product. Siergazen is al heel lang een Lietse merk, een stabiele merk. Waar mensen zich net in specialiseren. Nou, wij hebben die keuze wel maken. En dan blijkt ineens die merkvolle grutter te wezen. Dus het is net zo dat wij bestaande kwekers uit de merk prijzen. Maar dat mensen eigenlijk zeggen wat wij nou doen en ons hebben concurreren kunnen. De kwekerij had wel 100 verschillende soorten gas. Een van haar klanten is de Olympische Spelen in Londen. In een stadion, tussen 2 tribunes, is een enorm vlak met siergas aanplanten. En dan net vlak, maar echt onder een hoek van 44 graden, zeg maar. Helemaal vol met één soort siergazen. Planten in een soort bakken, zodat er een gasmotte groeien kan. Nou, echt een fantastisch gezicht. Nou, dat is toch mooi? Ja, dat is mooi.